dat de griepprik kwalijk helpt, komt omdat het vaccin net op dit type influenza rjochte is. In het vaccin zitten over het algemeen 3 verschillende griepvirussen. 2 keer een influenza A en 1 keer een influenza B. En dat influenza B-virus wat nu circuleert, dat lijkt het niet helemaal op het virus wat in het vaccin zit. Van een flater in het cocktail kun je likwols net spreken. Je moet iets zien dat griepvirus dat verandert iedere keer. Hè. Ieder jaar hebben we nieuwe griepvirussen. En ieder jaar moet er ook weer een nieuw griepvaccin maken worden. En dan moet je dus voorspellen wat er eigenlijk volgend jaar circuleren zal. En dat gaat over het algemeen gaat dat heel goed. En in sommige gevallen juist dat er toch weer een orenstam opkomt dan er van tevoren voorspeld is. En dat is wat nou aan de hand is. Wat is jouw advies van mensen in de risicogroep voor takemier, wol of geen griepprik? Gewoon wel weer vaccineren. Omdat je dan tegen mogelijk erge ziektes relatief beschermd wijzen binnen.